Beelden van 2 wedstrijden uit het amateurvoetbal vandaag. We beginnen helemaal onderin de leegste klasse van het amateurvoetbal en daar vind je weer 2 ploegen die de hoogtijdagen al een lange tijd achter zich hebben liggen. RFC Oetermeun nog altijd zonder eigen sportterrein, maar de club bestaat nog en voetbalt in de 6e klasse. Afgelopen zondag gingen ze op bezoek bij Vesta en Melik, ook een ploeg die weer eigenlijk niet verwachtte in de kelder van het amateurvoetbal. Nu is het wel zo dat beide ploegen voorafgaand aan het seizoen werden getipt als kanshebber voor de titel. Vesta uit Melik deed het beste van de 2, tot nu toe werden de eerste 4 wedstrijden allemaal gewonnen. En dat de ploeg het goed uit was er nog terug te zijn in de eerste helft. De toesploeg had zeker de betere kansen. En met name Thomas Dominicus kreeg de bal er echter niet in, ondanks een aantal opgelegde kansen. Aan de andere kant had RFC nog niet voor veel gevaar gezorgd, maar de tweede helft trok die ploeg de wedstrijd naar zich toe. Uiteindelijk zou er 1 doelpunt vallen en RFC was de gelukkige om als inzichtste het net te winnen in deze partij. 0-1 de eindstand dankzij een vrije trap van Djurdjevic. Het eerste puntverlies voor Vesta uit Melik en RFC luidt ondanks een ongelukkige start zijn dat het met wil gaan doen om de promotie, om zo eindelijk weer eens uit die onderste regionen weg te komen. Dan naar Neel. Daar wordt dit jaar gevoetbald op een heel ander niveau. Vorig seizoen promoveerde SVC 2000 namelijk naar de eerste klasse van het amateurvoetbal. En dat uit de ploegen tot nu toe niet verkeerd. De gast afgelopen zondag is Top Os, de amateurclub, wel te verstaan en niet te verwarren met FC Os dat in de eerste divisie speelt. SVC ging goed van start in de eerste helft, maar toch waren het de gasten die de score hadden geopend. Dat was tegen de verhouding in, SVC had nog vrijwel niets weggegeven. En ook in de tweede helft was het met name SVC dat keer op keer opdook voor het doel van de gasten. Nu dan, Johnny Beren doorgebroken over de linkerflank. Hij speelt de keeper uit en hij gaat neer en is dat een penalty? Jawel, de penalty wordt gegeven door de scheidsrechter. En dan kan het niet anders of de keeper van ons de spits van SVC geraakt. De bal gaat op een stip en dit is de uitgelezen kans op de gelijkmaker. De keeper van ons heeft een gele kaart gekregen en hij heeft dan ook nog gelukt dat er hier niet van het veld werd gestuurd. Achter de bal meldt zich Nout Schoolmeesters. Oh, dat is een mooie treffer. Prachtig genomen de penalty. En de 1-1 staat op het scorebord. Dan opnieuw SVC in de aanval. Het shot wordt gehaaien, maar het gevaar is nog niet weg. In tweede instantie opnieuw de redding, terwijl Berhen nog voor een penalty vreugd, maar die krijgt er niet dit keer. Spektakel door voor het doel van Os. Marwan Atjedag dan, doorgebroken voor links. En hij hult er uiteindelijk in de corner uit. Daar komt de bal. Weggewerkt, dan moet het shot komen. Balswij daar toch nog gevaarlijk, dit is weer Atjedag. Oeh, en het schilde, doppellat geschoten door Marwan Atjedag. Daar was SVC wel heel dun bij de voorsprong. SVC blijft dan druk haaien. Ja, mooi uitgespeeld. En nu moet de voorzet komen. Oh, dat is goed de voorzet. Oh, en dat scheelt dan niet veel. Dat zijn toch mooie aanvallen van SVC 2000. Ze laten hier duidelijk zien dat ze toezeuren in die eerste klasse. Ja, het liep wel eenrichtingsverkeer. Opnieuw SVC in de aanval. Kom op jongens. En dat is opnieuw de corner. Hoekschop voor SVC. Goed voor. Ah, net neven. Het vizier staat nog niet helemaal zuiver bij SVC, maar als er één ploeg is die het verdient om te winnen vandaag, dan is het wel de Toesploeg.
Maar ja, zult ze altijd zien. Topos in de aanval. Zie ze in de route gekomen. Gaat het dan toch nog mis? Oh, en Neven! Hoho. Nee, dat was inderdaad niet verdiend geweest. Maar het kan zich natuurlijk zomaar gebeuren dat ze zo'n wedstrijd toch nog verliest. Opnieuw Os in de waarschijnlijk laatste aanval van de wedstrijd. Weggewerkt. Oh, en dan toch nog een kans aan de overkant. Kan het dan nog? Alleen, moet zelf op de goal afkomen. Maar ja, dat is geen goede keuze. En dan is dat ook meteen het laatste wapenfeit van deze wedstrijd. SVC heeft toch wel genoeg kansen om de overwinning te pakken. Ze pakken uiteindelijk slechts een puntje tegen Top uit Os. Ricardo, ga je sterk het idee dat je hier vandaag toch nog de 3 punten ging pakken? Wie zou dat idee? Ja, nou ja, goed, dat hebben ze zelf ook goed gezien. Die eigenlijk zelf ook, joh. De eerste helft, ik denk dat voor veldspel beter worden, gaat Kenskes haaien. Zie je maken eigen kans, dus dat is echt een goal. De tweede helft gaat omgezet. Ik denk dat we wel ook de tweede helft gewoon de betere ploeg worden. En ook veel kansen hebben gehad. Maar hetzelfde geldt, ja, goed, het wordt 1-1, dat is ook terecht. Maar hetzelfde geldt hebben ze nog een netje zelf liggen, het wordt 1-2. Dus al met al, ja goed, 1 puntje, ja, is 1 punt, daar hebben ze ook eigenlijk niet veel aan. Maar goed, beter 1 dan geen op een gegeven moment. Ja, als je zo naar het spel kijkt, dat moet toch vertrouwen geven voor dit seizoen? Ja, nee, het veldspel zeker. Alleen de afgelopen weken hebben we even gelaten liggen in Susteren. Maar het veldspel vandaag ook. Alleen als, ja, die kansen die ze kiest, die zijn spaarzaam, maar dat moet ze gewoon maken. Anders lopen ze achter de feiten aan wie vandaag. Want de Guvseland Susteren was even minder, maar voor de rest van het seizoen gaat het toch best redelijk. Hè? Je zit promovendus, je hoeft nog niet per se kampioen te worden. Nee, de illusie heeft ook niet, de ambitie heeft ook niet om kampioen te worden. Alleen is ja goed, we hebben nu weer gelijk gespeeld. Ja, goed, gelijke spellen heb ze ook niet zoveel aan. Maar goed, wel het veldspel blief gewoon goed, of blief aardig en veel vertrouwen richting de toekomst. Ja.